in Hendrik kwam dan ook mee. Ja. En dus waren we daar dus nog maar meer naar even blijven. Want we zitten maar in het kerker en het kerker hier laat een beetje situatie, dat is ook in het kerker. Ja. Oh ja, Maar dat dan was moet je even komen. Je moet je maar even blijven, het kerker hier komt samen. Ja. Dan kunnen we er maar nog zo praten. Nou, ik heb nooit meer een wending mee vermaakt dat doen. Want sinds dat ging over de jeugd wilden we wel wat voor doen, maar ik wil maar zeggen, het hindert ons niks of was dat in het café gebeuren. Nee, dat maakt helemaal niks uit. Ja. Maar dan brengen we ze daar ook weg. Ja, dan brengen ze het verkeerde plak. Ja, maar zit er moeilijk voor, man. Ja. Druk in begrepen, hè. Ja. Die spier betrekken. Nee. Te moeilijk voor, man. Ja. Ik begreep je met moeilijkheden. Ja. Ik ben zelfs ook gereformeerd. En dan kon je dat zo mooi zeggen. Maar of wij zullen praten, dat moest toch maar weten. Toch in de kerk wezen, ja. Ja, dat moest toch maar in de kerk. Ja. En toen die kerk dan ongeveer fort nou jongen, die Aansker, die jong, die laat dubbel. Hij zei, bij je meldt zich kreten, dat we aan een toneelstuk gaan. Ja, dat is toch het toneel op zijn best. Ja. Ja, maar dat was zo'n beetje de derde uitvoering, zo, die hem deed, de derde of vierde. Ja, dat waren wij hadden hier een paar keer gehad en in Peers 2 keer. Ja, Dus dat was de 5e en de 7e, we hebben daar 2 keer ook in geweest. ja, En Sint Kooistra was dan met, Gerrit Kooistra. ja, En die had dan eerst, die las dan eerst uit Jacobus, dat gedeelte, hè. ja, Je had Ja. leer van de arbeiders verkwatten. ja, En hij las het in het Ja. Fries, hè. En dan begon hij. Volk van Petrus. Ja, maar je bent skolpje, de wie dat zijn offers van je was vregen had, moest het houden zijn. Nou gaat dan. ja, dat greep direct al aan. Dat greep er wel aan. Vanaf het begin. Maar, Ja. toen waren we in Bergen, volk van Burgum, maar het knieft in de boezen. Oh ja, Ja, maar dat was mis. ja. Die lui die kregen de roep.